weer dat ze zoiets van, laten we lekker een putje gaan tennissen in de boetelucht. Maar toch is de poort op bij het span. Goedendag. Zeg het eens. Is het open? Veel zijn open, joh. Ja? En de wil gaat weten natuurlijk. Ja, mogen we even binnenkomen? Maar kom maar even. En dan vroeg ze die twee me. Nee, geen flauwekul. Is dit nou een tennisclub, een biljartvereniging of een dartclub? Nee, veel zijn een gepensioneerde vereniging. De tennisclub zit aan de andere kant. Och, wat leuk. En veel zijn de gepensioneerde vereniging van de Philips Sittard. De Philips zoals in gloeilampen en... Ja. Dus alle mensen die hier nou binnen zien, die hebben ooit bij... Of aanhang, joh. Ja, bij dat bekende merk De man heeft op Philips gewerkt en de vrouwen mogen dan ook komen. op de fiets. Op de fiets, ja. Hey, en wat doet je hier zoal, behalve darten en biljarten? Darten, biljarten, we doen jeu de boule en we achter een baan. We doen kerstviering, wandelen, fietsen. We worden allemaal van die goed georganiseerd. Kine? Ja, een keer of 3 door zo zelfs. Door voor kine. En het gebouw het span. Het span, ja. Maar wat betekent het span? Zo, nee weten. Ik ook niet. Dan vroeg ik dan nog. Het heeft zich dat bedacht en dan hebben ze het span gemaakt. Oké. En dat is al van 87. Hij heeft dat bedacht toen. Het span. Wat het weet ik niet. En hoe zien de knikkers verdeeld? Wat is ook functie? Ik ben kantinebeheerder hier. Belangrijke taak. Ja, heel belangrijk. De koffie dat moet smaken. Ja. En dat moet ook betaald worden. En als de lui er een tuut chips bij willen hebben, dan... Dat niet. Nee? Je kunt scherp drinken hier. Voor de koffie, thee. Een flesje bier. En de voorzitter, is dit er ook? Op het ogenblik niet. Nee. En wat is ook Tweede secretaris. secretaris? Tweede? Ja. We hebben ook nog een echte secretaris. Hoeveel leden heb je dan? We hebben nu 180 op het moment. 80 leden? 100? 100? Ja, met de introduceerste. Ja, met de 180? Nee, dan snap ik dat ze ook een tweede secretaris Ja. nodig is. Is er misschien nog kans dat je nog een keer bevorderd wordt tot eerste secretaris? Ja, dan moet dat sterven. Hè. Oké. Maar ik zie wel dat er aandacht is voor de verenigingsleden die ook ontvallen. Ja, ik nu op het ogenblik. Dit is een spankrant wat om de 2 maanden komt. Wat oude leden voor hem. 90-jarigen. En wat? Er komt niks meer bij, we werden alleen maar ouder hier. Ja. Kijk, daar is de foto van de bestuursleden allemaal. Oh, wacht. Ah ja, tweede secretaris. Ja. En Jan is er dus even niet. Jan is er niet. Dat deed nog niet darten. Dat deed wel jeu de boule en biljarten. Normaal doen ze ook vandaag op de dinsdag jeu de boule, maar ja, een beetje slecht weer. En Ja, dan komt geen Beginnen pas in april weer. Ja, normaal wel. Ja, Met dit weer goeien een bal weg en dan weet ik gewoon dat ligt er in de van de berg. baan af. Dat ligt er in de berg. Nee, Zussen mogen in het echt gaan. Anders zet ik hem altijd op de televisie. Zet ik hem in het echt. ja, vel tegen hè? Ja, Bekende stem, hè? ja. Op de televisie altijd. Huurt GBI? Nee, mijn mensen is pas gestorven. Omdat je hetzelfde Nee. formaat hebt ongeveer. Nee, dat was een vriend van mijn mens. Ja. Maar ik doe al 27 jaar daarachter hier. Mag ik ook allereerst condoleren met het Dank verlies u wel, van dank u ook wel, een dank u man? wel. Ja, maar ja. Ik ga even goed door mijn alweer door, jong. Ik doe hier al... Dit is het 28e jaar dat ik geen dag te doen.
Dan moet je toch inmiddels wel redelijk soepel een 180 kunnen groeien. Nee, toch niet altijd. Nee. Nee, toch niet altijd. Toch niet altijd, nee. Zal ik? De leeftijd telt ook met dat. Nou, ik denk dat dat vrij uitzonderlijk is. 85 jaar. Ik wil je al niet een dame nog heel leeftijd vragen, maar ik denk dat dat... Heren, Ja, er zijn nog meer dames. kent geen dames van 85 die nog doen darten? Nee. Ze is ook ouder. Wat, ze is nog ouder? Ik mag niet zeggen dat ze binnen 90 werd. Oh, dus je ziet helemaal geen 85. Ja, ik heb pas een tribewijs, jong. Voor 5 jaar alweer. Kijk, helemaal goed. Hey, en ook een man zaliger, het bij Ja, ook hier. Nee, gewerkt bij... Ben je gepensioneerde? Ja, zeker. Ja? Ja. En jij is dus eigenlijk bij de vereniging gekomen als partner van... Ja, van mijn mens. Maar ik heb ook op een Philips gewerkt dus. Oké. En nu ben ik dan officieel lid. Omdat ik voor interesseer van mijn mensen. Ja. Maar Maar nou is zie je officieel lid. Ja. Wat heb je vroeger gedaan bij Philips? Philips. Lampen gemaakt. Echt hoor. De EF80. Ja. Geen idee wat dat is, maar wat voor een lamp was dat? Ja, dat hebben we voor de radio en televisie. En dat was nog niet voor op een televisie. Het waren radiolampen EF80 Wetswaal. Ja. Controleurs dan. Oh, en daar werd je precies voor het boven de deur voor hebben. Ja, die heb ik zelf gemaakt hoor. Oké, je ook. Maar Ja. heb je elkaar dan ook gekend van... Nee? Nee, vroeger niet. Nee, voor de Oké. Brugge niet. Ik ben in 55 begonnen Ja? en ik ben in 67 opgehoord. Ja, ik ben Toen ik- 61 geworden. In 63 ben ik getrouwd. En we waren nu 60 jaar getrouwd. En nu wou ik, dan ben ik in 67 weggegangen door. Wij werden ontslagen. Ja, zo ging dat toen, hè? Ja, dan werden we allemaal ontslagen. Die getrouwden werden ontslagen, ja. Ja, ze heb ik nog voor half dag gewerkt. En toen werden we allemaal ontslagen. Ja, en toen merk ik voor geen anders, hè. Maar vond je dat niet heel jammer? Ja, zeker. Zeker. Dat kon iedereen door, hè. Ja, maar dat was jammer. Ja. Aangenomen. Maar ja, dan ging het niet zo goed. Ook een man hangt hij door ook. Nee, nee. Zit Ik het, heb, nee? hem wel op de foto. Oh, waar heb je hem op de foto dan? Op het rijbewijs. Op het... Hey, Ik heb hem toch altijd bij me. ja, als je ook... Hoe lang? Je wordt 60 jaar getrouwd? Het ook, Nu in oktober, 60 jaar getrouwd. het ook een man dat nog meegemaakt? Nee? Dat is vorig jaar gestorven. Oh. We waren 59 jaar getrouwd. Oh, hier. En ik kost hem toen al 7 jaar gevreed. Goeiedag zeg. Ah, ik kost hem al 67 jaar. Hey, maar De je hebt... eerste man van haar. Oh, dat is hij. Ja, dat De is, eerste man van haar. dat is mijn mens. Wie hoort er? Nee. Leo. Nee. Leo. En dat heeft er altijd bezig. En dat wordt een goede kameraad van ons? Ja, dat was een goede dag. Ja. En maar hier, op de Philips hebben we samengewerkt. Oké. Leden zouden we een spuitband. En ik was toen reparateur was toen machines, en later ben ik machinesteller bediening geworden. Dus dan moesten ze zelf die machine ombouwen en repareren. Dat waren dus, daarvoor noemen ze dat machinesteller bediende. Oké. Dan moesten we dus productie maken. En wanneer ziet jij je uitgescheid? Met 60. Met 60. 63 ben ik begonnen. En voor de tijd heb ik bij de slachter gewerkt. Ja, joh. En Dus, ik- oké. Dat is een onmerkelijke overgang van de slechterie naar... naar Philips. Oké. En dan kwam ik op de Philips en dan word ik daar reparateur, een machinesteller bediende later. Goh. Ja, zo- Maar wel altijd met plezier gewerkt? altijd met Ja? gewerkt. Ja, we houden het al te werken. Het is gewoon 30 jaar gepensioneerd. Ik wil toch even een... Goeiedag. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde. Ik wil toch even
een proef op de som gaan nemen. Gij doet altijd samen darten. Ja, allemaal. Ja? Allemaal, ja. Ja, maar omdat je stond net al zo gezellig met elkaar te praten. Allebei, waar heb je de pieltjes liggen? heb ze Pak wel allebei even 3 Mag pieltjes. die ook? En dan gaan we De even andere is de... ook een 30 jaar bij de darten door, daar met de bril op. Oké, nou zetten we even... Ik heb nog een vrouw. Nee man, ik ken er helemaal niet. Nee, geen tegen één. Geen tegen één. Hey, Ik Mevrouw. heb nog een vrouw. Ja, wacht even. Ga even met z'n tweeën. Even met z'n tweeën. 3 pijlen. 3 pijlen. ja, het zou tegen links moeten. Oh, nee, deze hier binnen. Maar ik kan niet toch gooien. Nu kom ik net hoor. Wil even wachten. Wacht. Die moet even over. Die moet even over. Je zoet in de 9, maar ook weer niet. Oké, nou gaan we tellen. 15 is dat. We zitten in de 50 jaar. Dus je hebt 15 en 17. 19. Is dat Weinig. Weinig joh. Net geen dubbele. Veren 19 en wat heb je? 8, 9 21. en 13. 9 en 13. 22. Ja, die heet de collega. Maar. Je ziet net een diesel, hè? Je komt altijd langzaam op gang, hè?